Zoals al aangekondigd, een interview met Norman Servos van Corendon. Corendon doet er veel aan om te zorgen dat supporters in Amerika de wedstrijden van Curaçao kunnen bekijken. En we spraken vanochtend met hem over deze extra fanvlucht. Norman Servos, woordvoerder van Corendon. Welkom hier in de studio. Dankjewel. Je ziet er mooi uit. Nou, helemaal in mijn shirt, hè? Vind je het gele shirt ook mooier dan het blauwe? Of niet? Ja, eigenlijk wel. Ja. Heel veel eigenlijk mensen. wel. Het is ook bijzonder, hartstikke mooi. Hey, we gaan praten over een extra vlucht die Corendon heeft geregeld. Want ja, we hebben allemaal Curaçao gezien afgelopen weekend. Dat was een magistrale, bijzondere belevenis. En nu willen er meer mensen aanwezig zijn. Wat hebben jullie geregeld? Kijk, we wisten dat pas na de wedstrijd tegen Duitsland er interesse zou bestaan voor de volgende vluchten. Voor de volgende wedstrijden. Ja. Maar dat gebeurde maar niet. Pas maandag na de wedstrijd werden we overdonderd met heel veel verzoeken voor extra vluchten. Naar Houston hadden we 6 vluchten. 6 vliegtuigen vol fans daar naartoe Waarvan gezien. eentje een Airbus 350 met 425 passagiers. Wauw. 1500 passagiers hebben we vervoerd. Mooi. En dan nog ook een speciale vlucht voor de voetbalspelers en de FFK. Dus 7 eigenlijk in totaal. Maar voor Philadelphia en Kansas City bleef het een beetje achter, zeg ik heel eerlijk. Er waren maar 2 vluchten volgeboekt voor Kansas City en 2 voor Philadelphia. We dachten wel, na Duitsland, dan Komt er wat meer. En dat gebeurde. Dus Attila Oesloe, de eigenaar van Corendon, heeft persoonlijk erop aangezien dat er een extra vlucht gaat komen. Op en neer. Je hoeft niet te overnachten. Dat vinden mensen fijn, hè? Blijkbaar. Ja. Blijkbaar. Kijk, hotelovernachting maakt het duurder. Je Ja. moet ook gaan eten. Er komen kosten bij. Dus blijkbaar dat op en neer, dat is heel populair. Goed zeg. Ja. Dit is voor de wedstrijd tegen Ecuador, dat is de 20ste. Juist. Dat is in Kansas City. Vertel eens, je vliegt 's ochtends en je komt 24 uur later aan en dan ben je in Amerika geweest, heb je een wedstrijd gezien, heb je alles gedaan Juist. binnen 24 uur. Dat heb ik ook gedaan met de pers toen naar Jamaica. Hebben we toen ook gedaan. Zijn we ook op en neer gegaan. Ja. Dus we hadden die ervaring al. Ja. Je vertrekt hier 7 uur 's ochtends. Ja, Vlucht duurt ongeveer 5 uur. zo. Dat betekent dat je 11 uur, met tijdverschil is het dan 12 uur daar geloof ik. En dan krijg je de transfer naar het stadion. Je blijft daar een beetje rondhangen. Het is een feeststemming. Ja. Wedstrijd kijken. En om 12 uur 's nachts vlieg je weer terug. Je lacht. Heel blij. Want je moet ook weer 2 uur van tevoren, minstens 2 uur, soms 3 uur, Ja. op Kansas City op de luchthaven al zijn. Dus gelijk na de wedstrijd staan de bussen klaar om je naar de luchthaven Het te is brengen. echt om de wedstrijd te Ja. zien, bij te wonen, Ja. niet veel van Amerika te zien, maar je Ja. maakt wel iets historisch mee. Ja, echt op en neer even. Leuk. En loopt het? Het loopt als een tierenlier. Moeten mensen snel zijn? Ja, ik wil de mensen niet opjutten. Dat Nee. is helemaal niet nodig. Maar vanmorgen om 7 uur, en we gaan om 8 uur open bij het reisbureau. Om 7 uur stond er al Ja. 60 man voor de deur. Jezus. Dus ik ben bang dat het heel snel zal gaan. Ja. Er is nog een kans voor Philadelphia. Dat is de wedstrijd tegen Ivoorkust. Juist, Attila Oesloe sprak ik vanmorgen. En die is aan het kijken naar de mogelijkheden voor weer zo'n op en neertje naar Philadelphia. Hoe duur is het? Je kan een ticket-only kopen. Een seat-only. Dan koop jij zelf via FIFA, de website, Ja. een ticket, een toegangskaart. Dan is het 1799, dus 1800 gulden. Met een toegangskaart van $180. Want er zijn verschillende seatings. Ja. Wij hebben van 180 en 400. Neem je die van 180, dan krijg je... Dan komt er gewoon dat geld bij, dan wordt het. voor de 2100 zoveel. Ja. En een ticket van $400 wordt het 2500. En dan maak je iets bijzonders mee. Ja, en dit is niet om geld te verdienen. Ik hoef geen PR te doen voor Corendon. Dit doet Attila Oesloe gewoon. Hij verdient hier niks mee met die vluchten. Het is gewoon hij vindt het gewoon machtig dat Curaçao zo ver heeft gebracht. Dat is het ook. Hé, dankjewel.